Dit is hem dan. De nieuwe ambulance is importeerd uit Finland. Troch bosken en op roegterrein in Scandinavië rieden meer van deze ambulances. Maar op het Frieske strand liep het er echt goed te dwaan. De ambulancechauffeurs van Skilge kregen nieuwe training in de nieuwe wijn. Dat je die uitzet, dan kan je zien het lampje gaat branden. Roelof Bauma riet al 36 jaar de ambulance op het eiland. Hij maakte de eerste testrit. Het is bijna alsof je op het asfalt rijdt, hè? Het is fantastisch. Hartstikke goed. Zoals je ziet. Als hier iemand zou wezen, dan zouden we er ook prima kunnen komen. De auto is aanschaft, zodat de ambulancewerkers zo gauw mogelijk in alle uithoeken van Skilge komen kennen. Als je alleen al over vermogen gaat praten, heeft de nieuwe auto, de nieuwe ambulance, de Amarok, heeft gewoon veel meer pk's. En dus ook veel meer koppel, omdat het een dieselmotor is. Ja, en dan merk je gewoon, die trekt het gewoon met veel meer gemak er doorheen. De vorige ambulance gaat al 20 jaar mee. En als zit er fjouwer wheeldrive onder, zo nou en dan had er toch een soort moeite met het zo'n. Deze auto staat na je weekend daarom in het museum van oude voertuigen van het UMCG. Chauffeur Roelof Bauma is intussen al helemaal aan de nieuwe auto wend. Ik ken het zand. Ja, ik ben hier opgegroeid dus. Nou, gaan we weer kijken als je hier ook terug kan komen. De eerste auto waar ik op zat was een transportbusje, een Fiat 238. Met 2 klapdeurtjes achter en ja, eigenlijk sumier ingericht. Geen defibrillator of iets dergelijks. Wat wondverbandjes en dat was het. Ja, dan wil je toch leveren toch dit exemplaar. Het is het meest mooie dat je na 20 jaar gewoon nu iets nieuws neerzet. En waar alle eilanders, maar ook alle gasten die hier op het eiland komen natuurlijk ontzettend blij mee zijn.